dat noemen ze een hernia-poortje. Volgens mij hebben ze geen bel. Bel. Dit was eigenlijk de aanleiding. Daar kun je me eens aan. Moet even geduld hebben. Mevrouw is... Midden de tuin. Nee, inderdaad. Maar misschien geldt het voor iemand anders. Ik kan er nog meer bewoners zien natuurlijk. Goedemorgen. Hallo, Dag mevrouw. hoe moet dat voorstellen, hé? We zien van Elaine, Oh, van het programma Onderweg. oh, zo. Oh, Kent zo. je dat? Oh, jongen, ik ga maar opstaan. Oh, Ik ga maar. maar... Die bij 11 en zo gaat het, dan ik ga maar opstaan. Oh, Ja. nou dat huren we geer. Ja, dat komt Nee, toch maar- niet, er zit toch niet, in film, hè? Nou ja, dat is ons werk hè. Oh, dat is echt waar, ik zie nogal uit voor te filmen. Maar, Ja. Meneer. maar hij stiert op het bordje, ik ben in de tuin. Ja, moeder huren. Ik ga boven een hele grote kamer en een veranda. En wenn het schön weer is, zit ik boven. En dan wordt hij een zuster en die vond mich niet, omdat ik niet onger word. Had die het heibel gemaakt in ieder geval. Dan had de dochter door het bordje gehangen. Dus we hoeven met de trappen op. En dan kunnen ze hangen en dan kunnen ze naar binnen. En dan ben ik immer. Ben Oké. nooit weg. Oké. Ben nooit weg. Dus Ken er dat... iets mee in? Wat bleef? Ik ken er iets mee in. Ik ben de vorige week 90 jaar geworden, dus Proficiat. dankjewel. Dankjewel, meneer. Ja, 90 jaar. schrikkelijk, hè? Wieso? Ja, is wel fijn dat ik nog heen ben. Is wel fijn, hè, dat ik nog heen ben en ik ga een heel goed kinder. Dat scheelt ook, anders kon ik ook niet blijven. Maar ik ben nog een tevreden mens. Kijk, Nog een tevreden mens, ja. en dat is heel belangrijk. Ja. Het gaat allemaal niet meer, ja, want ik ben nog tevreden. Ik kan me nog zelf een boterham maken en ik kan me nog een tas koffie maken en En wat blief. wat heb je ook ganse leven gedaan? Ik heb met een bekker getrouwd. Oh, vroeg opstaan. Heel moeten werken. Notermans, dat winkeltje is nu nog boven in Ville. Maar er is nu een andere. Wacht eens even. Notermans. Ja. Notermans. Ik weet, dat is zo'n heel klein bekkerswinkeltje is dat. Ja, schön. dat ken ik wel. Schön, daarboven aan de kerk. Heel mooi. En daar heb je heel hard gewerkt. Ja, bekkerij. Hoende hij. En 3 kinderen krijgen. Ja, dat weten we. We hebben heel lang voor moeten werken. Maar het hadden ze niet geschaald. Nee, Hadden ze niet geschaald. nee. Absoluut niet. Dus je hebt altijd wel plezier gehad in nog werk. Ja, ik heb niet meer keer gewerkt. Maar, dan moest je dus van heel goed weer de berg op bij de De bekkerie te winkel, komen. maar die had vandaag vrij. Er is nog geen in de winkel. Normaal zijn die immer 10 zo, maar die hebben vandaag een vrije dag. Ja, maar ik bedoel, geen vroeger. Want je hebt hier altijd gewoond. Ik ga heen gewoon en ik moet je er maar slepen met de kinder. Vertel het me niet, ik wil er niet meer aan denken. Maar is dit ook elderlijk hoes? Hij was een Notermans, dat huis was Notermans. Is door de bekkerij, dat was Notermans. En achterom, er wonen nu Angerlu, dat waren allemaal enge familie gekomen. Allemaal Notermans, ja. Maar je zit hier niet geboren. Nee, Voerendal. Voelender. Hollander, ja. Maar ook vreemd, hij van Voerendal uit nou. Ja, Ja, hij wordt wel schön, maar hij wordt stil, hè. dat geloof ik. En toen je ook een man leerde kennen, was hij toen al bekker? Ja, Ja? ja. En waar heb je die leren kennen? In Voerendal. Ik woonde in Voerendal en daar tegenover woonde een familie van mijn man. Voor dit, ja. En dus zo, toen houden de lui ook veel meer kennis met die is die vandaag op de dag. Dat is allemaal anders. En ja, dan komt de man dan bij die tand, ja, en zo zijn voor nee blijven hangen, maar. Ja.
Ja, maar ja, in al 30 jaar doet het helemaal nee. Ja, dat had heel moeten werken. Oh, dan heb je hem al heel vroeg af moeten geven. Absoluut. Maar ik zei nog, joh, ik ga een heel goed kinderen. Daar ben ik vroeg. Dan gaat mij dat toch niet allemaal laten zeggen, hè? Foei. Mevrouw, Dat lacht me goed. mevrouw, is het nog mevrouw Notermans? Ja. Mevrouw Notermans. Haha. Is dat toch mooi als een moeder over haar kinderen zegt dat ze hele fijne kinderen heeft? Och, geweldig. Geweldig. Weet je wat de dochters immer zeggen? Mam, wenn we nog voor dich moeten doen, wat du allemaal voor ons gedaan hast. Dan moet je 120 weren. Nee, dat wil ik niet zeggen. Maar heb ik het veel. Maar dat is wel mooi als ze dat zeggen, hè? Ja, prachtig. En ja, eerlijk goed. Komen nog iedere week, komen ze schon waarholen, financiën die dat regelen. Maar wonen ze in de buurt? Ik woon in Maastricht en ik woon in Kerkrol. Oké. Drievogelstraat, ja. Want dan, Maar gaat dat 3, zei je toch? 3 ook een keer? zoon. Ah. Ook een zoon. Maar ja, is ook een hele goede jongen, maar is anders, hè, weer En waar woont hij? in Bokkes. Woont in Bokkes, ja. Kun je ook op zijn tijd naar de mama en koffie drinken en zo. Kijk, dat is belangrijk. Schiet goed, ja, vind ik wel. Ja. Vind ik wel. Ja, maar op zich, hè, het is natuurlijk qua lopen is het een beetje droger geworden. Maar je kunt nog goed vertellen. Je hebt nog... En ik ben er Duits zet, wenn ik ziet, dan geht het. Ja, echt waar. Ja, maar versleten, wat jong, mijn hang zijn versleten, mijn been, mijn knieën. Ik ga evenwicht, ik wil niet kumen, nee, maar in ieder geval, de merk dat ze nu zich op is. Hey, en heb je nooit meer, hè, want ook een man is 30 jaar geleden al het en ook verloren. Heb je nooit meer behoefte gehad aan gezelschap? Nee, want ik ben wel voor met de kinderen gekomen. De kinderen komen, ja. Maar een man nog met zijn vrouw die in het kumen is en die niks meer kent. En die... Mevrouw Notermans, wie heb je dat vroeger in godsnaam allemaal gedaan? Als je in de bakkerie mij deed helpen en je had nog 3 kinderen. Kan ik ga niet vertellen, wil ik niet meer denken. En een huishouden. En daarboven de winkel. En hij wonen en slapen en eten. Dus dat wordt ook nog op 2 plaatsen. Hè. Ja, we gaan heel heel moeten werken. We gaan nooit een spits van gehad. Wat je zei net al, ik ben een tevreden mens. Ja, in mijn wat ik nog ken, en ik sta niet jou bij voor dat ik me nog een tas koffie kan maken. En een boterham kan maken. Hè? En de kinderen zorgen goed voor me en ik ga nog hulp, dus... Hey, en wat vind je leuk om te doen eigenlijk? Wat heb je nog hobby's? Ik ken niet veel meer doen. Ga door de televisie opstaan weer, van de Prinsjesdag is ja. Dat kijk ik toch, gisteren nog ook gekeken. En het lezen met mijn ogen doen het niet meer. Oh. Dus dat is ook alles. En dan maar slapen en rusten, jongen. En goed eten, hè. Goed eten? Goed, ik ben nog heel goed eten. Oh. Ja, kinderen maken me een paar keer middag lekker. Ja. Dus 's middags warm eten? Nee, om 6 uur. Om 6 uur? Oké. 6 uur, ja. En dan zorg je 4 dagen zorg je door de kinderen voor. Hé, maar je zegt van, ik heb gisteren ook televisie gekeken. Dan heb je gisteren zeker naar de uitvaart van de Queen gekeken. Wat een spektakel, hè? Geweldig, hè. Geweldig. Snap wel die lui niet wat een ganse NATO langs kunt lopen. De man kiet in de arm, zie je dat? Dan had hij maar een vak moeten leren, hè? Had hij maar bekker moeten weren. Jo, arm. Die lui wat door de ganse nacht gelopen had voor langs die kisten gaan, dat verstond ik wel niet. Ik zoek toch veel meer op de televisie, maar ja, ieder zijn eigen meug, hè. Ja, dan kunnen ze wel zeggen dat ze even bij de kist geweest zijn. Ja. Maar ja. Wat had ze door de A, hè? Maar die is 96 geworden. Dus je ziet, van dezelfde generatie.
We gaan 3 houtreiswesteren. Eén is 14 dagen geleden gestorven en één die is ook met 96 gestorven. De andere die werd nu in de 23e 97 verworven van een oude generatie. Ja, maar van een sterk geslacht ziet je Ja, dan. maar die zijn geëmigreerd al wie die Amerikanen heen horen. Oh. Dus ik hoor eigenlijk maar alleen, ja. Oh, die zusters die zien allemaal... Ze zijn allemaal Vertrokken. geëmigreerd. Ja, wie die Amerikanen heen horen. Die hebben zich naar Amerikaan geangeld en dan zijn die de oceaan over vertrokken. Maar je niet. Je Nee, ziet met gelukkig niet. je ziet met een bekkenroet file, Ja, ik heb ben- je ook geangeld. Ik ben gelukkig. En hij vroeg me weer en ik ga een keer je werk, ik ben vroeg met mijn kinderen, dus wat word ik daar nog weer?